Neem voldoende kleren mee. Ja, step 2. Ja, zorg dat je het Step 3. zorg dat je goede schoenen hebt. Step 4. Neem goud mee. Step 5. Neem een regenjas mee. Step 6. Neem geen waardevolle spullen mee. It's not style. I'ma pick you up in a Cadillac like a gentleman. Bring it glamour back, keep it real to